Dames en heren, van harte welkom bij het verdiepingswebinar Elga Ace. Mocht u denken, ik ben bij het verkeerde webinar beland, omdat er Elsa Ace in het scherm stond net. Nou, ik kan u geruststellen, u zit bij het goede webinar. Hier was sprake van een typfoutje. Excuus daarvoor, u zit gelukkig bij het juiste webinar. Mijn naam is Rick Bruins, ik treed vandaag als host op bij dit webinar en ik zal een korte inleiding geven over de onderwerpen van vandaag. Een paar huishoudelijke dingetjes. Stelt u gerust uw vragen in de chat. Aan het eind van elk hoofdstuk zullen we even de tijd nemen om een aantal vragen eruit te pakken en die even te bespreken met elkaar. Naast dat u ons vragen kan stellen, gaan wij ook u een aantal vragen stellen in zogenaamde polls. Ik zou het zeer op prijs stellen als je de gelegenheid neemt om die vragen te beantwoorden. En de presentatie sturen we na afloop van dit webinar per mail naar u toe. Dat wil zeggen, u krijgt een linkje waar u deze presentatie kan downloaden. Nou, waar gaan we het vandaag over hebben? Ik ga hem even heel kort inleiden. Daarnaast komen de onderwerpen koeling, regelingen, connectiviteit, ofwel beheer op afstand komt aan de orde. Mogelijkheden om het systeem nog te optimaliseren gaan we het als laatste over hebben vandaag. Overigens gaan we ervan uit dat u een bepaalde basiskennis heeft betreffende de LGA's. Dat kan zijn omdat u het vorige webinar heeft bijgewoond. Mocht het nou niet zo zijn, in de link die u toegestuurd krijgt, daar komt u op een omgeving terecht waar je ook nog de vorige webinars kan bekijken. En heeft u dat nog niet gedaan, dan is het misschien een aanrader om daar ook nog even de tijd voor te nemen, omdat we vandaag wat dieper op de techniek ingaan. Nog eventjes ter inleiding, we hebben te maken met de energietransitie. Wij vinden dat er meerdere wegen zijn die naar duurzaamheid leiden. En dat wil zeggen dat wij gebruik maken van zowel gasvormige energiebronnen, elektrische energiebronnen en warmtenetten. En in veel gevallen ook combinaties daarvan. En dat is precies waar we het over hebben met de LGE's. Uiteraard een combinatie van gasvormige energiebronnen en de warmtepomp die op elektriciteit functioneert. Nou, hoe zat het ook alweer? Was een hybride nou voor elke woning geschikt? Nou, ik zou bijna zeggen ja. Hij is zeker voor vrijwel elke woning geschikt, mits de fysieke ruimte aanwezig is en mits het gasgebruik hoog genoeg is om een hybride warmtepomp te laten renderen. Dat betekent eigenlijk dat alle woningen gebouwd voor het jaar 2000... zijn vrijwel per definitie geschikt voor hybride. Woningen na 2000, nou, daar zou je de overweging kunnen maken, wil ik hybride of ga ik de woning verder renoveren en stap ik over op een all-electric oplossing. En nieuwbouwwoningen zijn uiteraard sowieso voorzien van all-electric oplossingen. Nou, nog even waarom dan hybride? Nou, het is een haalbare en eenvoudige oplossing omdat het zeer snel te installeren is binnen één dag zonder bouwkundige aanpassingen van de woning. Het is daarmee bijzonder betaalbaar en dat resulteert in een vrij korte terugverdientijd. We gaan uit van 7 jaar. In sommige gevallen is dat veel sneller en in andere gevallen kan het iets langer zijn. En het is ook een heel toekomstbestendige oplossing. Omdat ook als er straks sprake zou kunnen zijn van meerdere energiebronnen, bijvoorbeeld waterstof of andere energiebronnen, dan blijft een hybride oplossing een interessante. Omdat hij in alle gevallen gebruik kan maken van de goedkoopste manier van energievoorziening. Dat zou waterstof kunnen zijn. Dat zou elektriciteit kunnen zijn en afhankelijk van de prestaties kiest hij voor de goedkoopste warmtebron. Nou, de voordelen van de LGE's, ik ga ze niet allemaal opnoemen hier zo of voorlezen, maar de grootste voordelen zijn de compactheid. Het is makkelijk te installeren, altijd gunstig voor de klant omdat hij altijd de warmtevoorziening kiest wat het hoogste rendement oplevert en uiteraard met elke cv-ketel te combineren. In het vorige webinar hebben we een aantal onderwerpen besproken. Als het goed is, heeft u kennis genomen van de basisinstallatie, dat wil zeggen de leveromvang van de LGE's en de opties die daarbij mogelijk zijn. We hebben met elkaar besproken de vorige keer hoe hij hydraulisch en koude technisch aangesloten moet worden, hoe die elektrisch aangesloten dient te worden en hoe je hem in bedrijf stelt. In dit webinar gaan we dus wat dieper in op de technieken, bijvoorbeeld koeling, connectiviteit en optimalisatie. Ik geef het woord heel graag aan mijn collega Marijn Beekman. En Marijn zal u verder meenemen in de verdieping van het webinar. Veel plezier, dank u wel. Dank u wel, Rick, voor de introductie. Inderdaad, mijn naam is Marijn Beekman. Jullie kennen me als het goed is nog van het vorige webinar. Toen met iets meer haar dan nu. Tussendoor naar de kapper geweest, dus helemaal fris en fruitig voor deze webinar. Zoals Rick al zei, we gaan een aantal zaken de revue laten passeren. En we beginnen dit webinar met koeling met de LGE's. Het toestel is een reversibel buitendeel, dus het kan verwarmen en koelen. Dat is dus actief koelen. De compressor draait bij koeling. Betekent wel dat daar ook wat meer energieverbruik bij komt kijken. Dat is uiteraard de bijkomstigheid. Het is wat minder duurzaam, maar levert wel meer comfort op.
Er zitten echter ook wat randvoorwaarden aan. En die gaan we even doornemen. Deze randvoorwaarden hebben we in de vorige webinar besproken. Dit zijn de algemene randvoorwaarden van überhaupt de hybride warmtepomp toepassen. Als je een afgiftsysteem hebt met bijvoorbeeld radiatoren of een andere vorm met 90, 80 graden aanvoertemperatuur, dan rendeert over het algemeen een hybride warmtepomp niet. En moet je te snel overschakelen, ook al in het voor- en in het na-seizoen, naar bijvoorbeeld een cv-ketel. En is het dus voor de warmtepomp niet echt een zinvolle bijdrage om te leveren. Kom je onder de 70 graden aanvoertemperatuur, ook als het buiten min 10 is, dan zorgt de Elga ervoor dat het wel rendeert om een warmtepomp te laten draaien. En dan kan die ook grote delen van het stookseizoen een goede bijdrage leveren in de totale warmtelevering. Ga je naar nog lagere temperaturen, dus aanvoertemperaturen onder de 45, 40 graden, dan zou je zelfs kunnen overwegen om naar all-electric over te stappen. Dat kan al bij 50, 55 graden, is vaak niet rendabel. En kom je onder de 45, 40 graden, dan zou dat wellicht een optie zijn. Maar zijn die afgiftsystemen ook geschikt voor koeling? Want dat is natuurlijk dan de volgende vraag. En daar zijn er eigenlijk maar twee die echt goed geschikt zijn. Eén daarvan is vloerverwarming, vloerkoeling in dat geval natuurlijk. En daar heb je twee soorten van. Je hebt een mengverdeler of een directe vloerverwarming. Dus dan wordt er niks gemengd in de verdeler. Dat laatste is vaak het geval als het complete huis voorzien is van laagtemperatuurverwarming. Dus dan levert de warmtepomp of de cv-ketel direct al maximaal 40, 45 graden water. En zal dat niet hoger hoeven zijn. Het hele stookseizoen niet. Een andere optie is ventilatorconvectoren. Normale convectoren werken over het algemeen vaak op wat hogere temperaturen. En ventilatorconvectoren die hebben een actieve luchtstroom over de convector zelf heen. Of het convectordeel heen. En die transporteren daarmee makkelijker de warmte en de koude die door die lamellen heen gaat. Betekent dat je wat makkelijker ook de koude die eventueel koeling produceert de ruimte in krijgt. Want als het alleen maar door die lamelletjes heen stroomt, dan komt het eigenlijk niet uit je convector weg. Er zijn twee vormen van. Eentje met condensafvoer en eentje zonder condensafvoer. En als je die condensafvoer erop hebt zitten, dan zou je dus zelfs vocht kunnen afvoeren, de lucht kunnen ontvochtigen en nog meer koelvermogen kunnen leveren. Is direct ook wel een nadeel van vloerverwarming en convectoren zonder condensafvoer. Als je daar te koud water doorheen zou laten stromen, dan zou er condens op kunnen ontstaan. En dat brengt me eigenlijk direct bij de volgende randvoorwaarden, want de afgiftsystemen die moeten er geschikt voor zijn. Maar daarnaast is het wel handig om bijvoorbeeld een condensbewaking als beveiliging op te nemen. En raden dat ook ten zeerste aan om dat aansluiten op de LGE's. Laat ik zo meteen even zien waar dat dan zit en hoe dat aangesloten moet worden. Dat is onderdeel van dit hoofdstukje. Vraag is of je bijvoorbeeld je leidingen zou moeten isoleren. Als je een condensvoerder plaatst, bijvoorbeeld op de centrale aanvoerleiding, en daar ontstaat condens, dan gaat je koeling uit en dan stopt dus eigenlijk direct ook de condensvorming op die leiding of met iets vertraging. Dus de vraag is of je dat zou moeten doen. Als je gaat koelen met bijvoorbeeld ventilatorconvectoren en naar lagere aanvoertemperaturen zou willen, dat betekent het wel dat je in ieder geval ook je leidingwerk moet gaan isoleren, want anders dan druipt daar de condens vanaf. Terwijl de ventilatorconvector netjes een condensafvoer heeft. Andere aandachtspuntje nog is de regeling. Die moet je uiteraard ook geschikt hebben voor koeling. Dus dat betekent dat of je centrale kamerthermostaat moet geschikt zijn voor het leveren van een koelsignaal of een koelvraagsignaal. Of je regeling per vertrek moet dat zijn. Dus dat zijn een aantal zaken die als randvoorwaarden gelden en die je in de gaten moet houden. Dan die condensvoeler. We hebben in de vorige webinar gezien dat er een aantal printplaten in de LGE's binnenunit zitten. En de hoofdprintplaat die de algehele regeling verzorgt, waar ook de meeste zaken op aangesloten zitten, die zit rechtsboven in het toestel. Dat is de EHC07 print. Die zie je ingezoomd links op de dia staan. En daar zit onder andere een aansluiting op voor die condensvoerder. En die bestaat uit vier polen op de stekker. En die vier pooltjes die geven dan aan wat is. Want de condensvoerder die geleverd wordt, die in de optielijst ook staat van Ramea, die heeft een 24 volt voeding nodig. Dus die zie je in dit tekeningetje in het midden onderaan getekend. De plus 24 volt en de 0 volt. En de andere twee aansluitingen, dat is eigenlijk de ingang die terugkomt vanaf die condensvoerder. In dit geval is dat in de meest eenvoudige vorm een aan-uitcontactje, wat ervoor zorgt dat als er condens ontstaat, dan wordt het contactje gesloten en zorgt de Elga ervoor dat die dat ziet op zijn regeling en dan stopt hij dus met koelen. Om te voorkomen dat je nog meer condens krijgt op je leiding.
Vier aansluitingen, kind kan de was doen. Eén ding is wel belangrijk. Als je kijkt in de tekening die links, helemaal links in het scherm staat, dan zie je dat de aansluitingen op die tekening andersom in een andere volgorde getekend staan dan dat lijkt op het middelste plaatje. Als je de boel wat roteert. Dus hou goed in de gaten dat de sticker op de Elga e-sprint, dat je die volgt in het aansluiten van de 24 volt en het maakcontact. Als je dan de aansluitingen gemaakt hebt, dan moet je uiteraard ook de regeling even vertellen dat er gekoeld moet gaan worden. Dus dat betekent dat je onder andere een afgiftsysteem moet kiezen dat geschikt is voor koeling. En in het geval van de LGE's moet je dan of via de inbedrijfstel-app voor vloerverwarming kiezen. Dus alleen vloerverwarming, want er zit namelijk ook een optie in voor radiatoren plus vloerverwarming. Die kan niet koelen, maar als je alleen vloerverwarming kiest, dan wel. Dat kan dus eventueel ook als je een mengverdeler hebt. Dat is heel goed mogelijk. Maar die optie moet je dan kiezen. Als je dat achteraf nog wil doen, kun je uiteraard de app opnieuw gebruiken om eigenlijk je inbedrijfstelling opnieuw te doen. Maar je zou ook in de regeling naar parameter CP020 kunnen gaan en daar die menggroep instellen. In plaats van een directe groep. Deze regeling of het ACE-platform wordt voor meerdere toestellen gebruikt. Dus vandaar dat het wellicht wat vreemd blijkt om dat mengdgroep te noemen, terwijl daar eigenlijk bij de LGE's zelf niks gemengd wordt. Dat gebeurt eventueel in de verdeler, maar zo werken heel veel van de andere systemen in. Vervolgens moet je de LGE's ook vertellen dat koeling toegestaan is. En parameter AP029 staat standaard eigenlijk ingesteld op toegestaan. Dus vanuit de fabriek gezien mag het toestel eventueel koelen. Alleen of het voor het afgiftsysteem ook is toegestaan, dat is een tweede. En dat is parameter AP028. Daar stel je in of je wel of niet mag koelen. Die AP028 en die AP029, die gaan automatisch mee als je in de inbedrijfstel-app voor koeling kiest. Dus dan hoef je daar niet speciaal nog de regeling voor in om dat goed in te stellen. De laatste is dan de aanvoertemperatuur. Die staat standaard op een regeltemperatuur van 18 graden. Onafhankelijk van de buitentemperatuur. Als je die wilt veranderen, dan kan dat. Daarvoor moet je wel de regeling in. Dus die zit standaard niet in de app, omdat we die eigenlijk 18 graden standaard als een goede waarde beschouwen en daar vaak niet aan veranderd hoeft te worden. De laatste instellingen die je dan moet doen zijn onder andere dan die condenswoeler configureren. Maar als je die aangesloten hebt, dan moet die 24 volt eruit en dan moet die ingang ook uitlezen. Dus die kun je instellen bij AP072. Die staat standaard op nee en die moet je dan op ja zetten, zodat hij herkent, of op aan-uit, zodat hij herkent dat er een aan-uitvoeler op zit. En de laatste instellingen die je moet doen is of je automatisch om wilt schakelen op basis van weersafhankelijk regelen. Dat heeft onder andere te maken met bijvoorbeeld de thermostaat die eraan hangt of andere zaken die aangesloten zijn. Maar dit is een van de opties die kan. En dat betekent dat de warmtepomp op basis van een weersafhankelijke regeling, dus op basis van een gemiddelde buitentemperatuur, zijn wintergrens bereikt of eventueel zijn zomergrens. Dus vanaf de onderkant gezien, als je uit het stookseizoen komt, dan stijgt de gemiddelde buitentemperatuur op een gegeven moment naar boven. Dan loop je tegen de wintergrens aan en vanaf dat moment wordt er niet meer gestookt. Als dan de gemiddelde buitentemperatuur verder stijgt, dan kom je op een gegeven moment de zomergrens tegen. En als die daarboven komt, dan zou dus de Elga in koelbedrijf mogen functioneren. Uiteraard ook als je de koeling hebt vrijgegeven en er vraag is en dat soort zaken. Maar dat zijn dat is de voorwaarde die eraan hangt. Dus je stelt een wintergrens in en die zomergrens die bepaal je eigenlijk met de hysterese die eronder staat. Dus dat zijn die parameters AP073 en AP075, zoals die hier staan. Eventueel de traagheid van het gebouw kun je nog veranderen. Dat heeft vooral te maken met het weersafhankelijk regelen. En de snelheid van reageren van de regeling. Die zal voor, ik denk 90-95% van de gevallen zal die prima staan voor de toepassing van de LGE's. Dus ik verwacht niet dat je daar veel hoeft te veranderen. Als laatste, mocht je inderdaad gebruik maken van bijvoorbeeld een regeling per vertrek of iets dergelijks, of je wil op een andere manier weten of de Elga nu wel of niet aan het koelen is, daar zit een zomer-wintercontact op het printplaatje waar normaal gesproken ook de cv-ketel mee aangestuurd wordt. Dat zit helemaal linksbovenin de Elga en de meest linker aansluiting daarvan, stekker X3, is daarvoor de aansluiting die je gebruikt om dat te laten weten. Dat is een potentiaalvrij contact, dat is open in de winter en het wordt gesloten in de zomer. En zodoende kun je dus eventueel een systeem wat buiten de Elga zit laten weten of er verwarmd of verkoeld wordt. Ik weet niet, Rick, heb je toevallig nog vragen binnengekregen via de app?
via de chat, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, dat klopt. Ja, ik heb eigenlijk twee vragen binnengekregen, Marijn. Eerst een vraag van Joeri. Joeri vraagt zich af, wat is nou eigenlijk het effect van koelen met de LGE's? Met andere woorden, wat kun je verwachten in een gemiddelde eensgezinswoning qua temperatuursdaling? Oké. Ja, dat zal mede afhankelijk zijn van het afgiftsysteem. Dus de Elga heeft een bepaald koelvermogen, kan die 18 graden water maken. En ja, het is dan afhankelijk van het afgiftsysteem wat er is, hoeveel effect je daarvan echt gaat merken. Bijvoorbeeld bij vloerkoeling zeggen we over het algemeen dat je een graad of 3-4 koeler kunt krijgen dan dat je het normaal gesproken zou hebben zonder koeling. Dus als mensen dit toevoegen en ze gaan koelen, dan zal dat waarschijnlijk een graad of 3-4 koeler zijn dan dat het normaal gesproken zou zijn. Met ventilatorconvectoren kun je over het algemeen wat meer vermogen overdragen. Ben je ook echt de lucht aan het afkoelen. Ja, dan zal misschien de Elga zelf de beperkende factor zijn. Het vermogen daarvan in ieder geval. En ja, dan is het afhankelijk natuurlijk van hoeveel ventilatorconvectorvermogen je hebt opgesteld. Hoeveel je de woning echt kunt afkoelen. Ik denk dat ook daar een graad of 3-4 realistischer zijn. Misschien iets meer. Nou, dat vind ik toch nog wel heel behoorlijk eigenlijk. Jawel, dat, is, zeker. Het is geen eco, maar zeker een heel... Comfortverhoging, zeker. Ja. Absoluut. Ja. Ja. En de Janne vraagt ze nog af, heeft het ook nog effect op de luchtvochtigheid in de woning? Ja, dat is wel een goede vraag. Als je de temperatuur gaat verlagen, dan zal de relatieve vochtigheid zal toenemen. Dus dat zorgt er wel voor. Zou je met ventilatorconvectoren werken met een condensafvoer, ja, dan kun je eventueel de lucht ontvochtigen. Betekent al dat je eigenlijk ook met lagere watertemperatuur moet gaan werken. En dat vormt natuurlijk weer een risico voor condensvorming in de rest van de woning. Onder andere op leidingen en dergelijke. Dus dat wordt meestal niet gedaan. Lijkt me helder, dank u wel. Ja? Oké. Gaan we door naar, naar het volgende onderwerp. Mocht jullie nog overige vragen hebben, in de chat wordt het nodige door de moderators beantwoord. En voor zover dat niet lukt, dan zullen we er aan het einde eventueel op terugkomen. Of dat via de mail doen als er aan het einde te weinig tijd is. Het regelen per vertrek is een wat uitgebreider onderwerp. We gaan een aantal zaken de revue laten passeren. Maar ja, eerst de belangrijkste voorwaarde eigenlijk om met een regeling per vertrek te kunnen werken. Hebben we in de vorige webinar ook behandeld. Staan we nu iets uitgebreider bij stil. Dat zijn de aandachtspunten als je gaat knijpen. Met andere woorden, als je groepen dicht gaat zetten, radiatoren dicht gaat draaien, thermostaatventielen gaat toepassen, vloerverwarmingsgroepen gaat dichtzetten met bijvoorbeeld thermostaten en motoren, ja, dan blijft er steeds minder actieve inhoud over. En dat betekent dat de circulatiepomp in de Elga steeds moeilijker krijgt om bijvoorbeeld zijn minimale volumestroom te halen en dat er onvoldoende vrije systeeminhoud overblijft om ervoor te zorgen dat de Elga zijn warmte, zijn koude kwijt kan in de woning of in het afgiftsysteem. Alternatieven daarvoor, om dat op te lossen, kunnen er natuurlijk voor zorgen om of al je groepen, of in ieder geval voldoende groepen, open te laten staan, zodat je en de minimale volumestroom haalt en die bufferinhoud eigenlijk overhoudt, of in ieder geval die vrije systeeminhoud, zo moet ik het zeggen. En het alternatief is dat je, als je dat niet overhoudt, dat je ervoor zorgt dat er via bijvoorbeeld een veerbelaste bypass en of een buffervat er voldoende volumestroom en systeeminhoud beschikbaar komt voor de Elga. Als er dus groepen beginnen te knijpen of te veel groepen dichtlopen. Dus de belangrijke randvoorwaarden, met name ook bijvoorbeeld om pendelen te voorkomen en om een ontdooicyclus te kunnen draaien in de winter als dat zover komt. Dan haalt de Elga ACE zijn energie uit het afgiftsysteem om de buitenunit te ontdooien. En als er dan geen radiatoren of geen vloerverwarming open staat, ja, dan valt er ook weinig energie uit te halen en is de kans dat de boel kapot vriest. Het zal niet zo snel gebeuren, zit de temperatuurbewaking in, zit de flowbewaking in, maar toch, het risico is aanwezig, dus pas daar goed op. Als je dan gaat kijken van nou, hoeveel vloerverwarming inhoud moet je nou nodig hebben of hoeveel radiatoren moeten er openstaan. Nou, dit zijn in ieder geval de liters die daarbij horen. Bij vloerverwarming betekent het over het algemeen dat als je leidingdiameters hebt van 16 keer 2, dan hou je een groep of 2-3 vloerverwarming heb je nodig om die inhoud te creëren en ook om de volumestroom kwijt te raken. Ga je naar radiatoren toe, ja, dan is het natuurlijk vooral afhankelijk van hoe groot je radiatoren zijn. Is het enkelplaats, dubbelplaats? Dat is moeilijk in te schatten hoeveel radiatoren je dan nodig hebt. De liters staan er in ieder geval wel naast. En die zijn wat lager dan bij de laatste categorie. Want bij de laatste categorie gaan we ervan uit dat alle systemen nou geknepen kan worden. En dat betekent dat je ook geen actieve inhoud meer overhoudt. Vloerverwarming en radiatoren, als je daar warm of koud water doorheen laat stromen, dan geven ze ook warmte of koude af.
En dat betekent dat je dus wat minder inhoud nodig hebt, omdat je een deel van je vermogen van je LGE's gewoon kwijt kunt. Ga je alles knijpen, ja, dan is die actieve inhoud er niet. En dan zoek je de inhoud vaak in een buffervat. En dat buffervat is goed geïsoleerd. Dus dat betekent dat die weinig warmte of koude afgeeft. En dat je dus ervoor moet zorgen dat je net wat meer inhoud hebt dan dat je dat in actieve inhoud zoekt. Dat buffervat kun je op een aantal manieren toepassen als je daar naartoe wilt. De makkelijkste, goedkoopste oplossing is een klein buffervat in de retour. En je zag het net aan de inhouden. Meestal heb je, zeker als een aantal radiatoren open blijven staan of een stukje vloervorming open blijft staan, heb je waarschijnlijk aan een buffervat van, nou, zeg 25 liter voldoende. Ga je alles dichtzetten of kan alles dicht lopen, zo moet ik het eigenlijk zeggen, dan ga je richting de 50 liter. En dat zijn de standaard handelsmaten zoals ze in het pakket zitten. In de retour is dan het makkelijkste. Dat zorgt ervoor dat als de warmtepomp aangaat, dat je ook direct een wat hogere aanvoertemperatuur krijgt. Want als je het vat in de aanvoer zou zetten, ja, dan gaat eerst die warmere aanvoer het vat in. En die moet dus eerst dat hele vat doorladen voordat die afgiftesysteem ingaat. Maakt dat je afgiftesysteem net wat sneller reageert als je het in de retour zet. Is ook veruit de goedkoopste oplossing. En je hebt geen extra pomp nodig of iets dergelijks om het te laten werken. En dat zie je bij een parallel buffervat wel. Die wordt eigenlijk geplaatst tussen de aanvoer en de retour in, of met 4 aansluitingen of met 2 aansluitingen. Maar het betekent wel dat je een extra circulatiepomp nodig hebt om je afgiftesysteem te circuleren. Welke van de twee je toepast, met 4 aansluitingen of met 2 aansluitingen, maakt eigenlijk niet zo heel veel uit. Het meest gebruikte is de 2 aansluitingen, gewoon omdat het net wat minder aansluitwerk vormt. En vaak qua maat pas krijgen, zeg maar, van de installatie op die plek het beste toe te passen is. Maakt wel dat die oplossing, mede door die pomp net wat duurder uitvalt, is veruit de mooiste manier van regelen als je met zonneregelingen werkt. Maar ja, vaak dus ook wat duurder en niet de meest verkozen. Voor het regelen per vertrek zijn 3 opties in totaal beschikbaar. En ik probeer ze zo gestructureerd mogelijk aan jullie te brengen. We hebben ze ook echt in 3 aparte secties opgedeeld. De eerste is compleet weersafhankelijk. Daar zie je hier eigenlijk het plaatje van. De LGE's heeft alleen een buitenvoeler. Die regelt compleet weersafhankelijk. En stuurt dan of de ketel via open term aan. Dat heeft de voorkeur. Of via aanuit. Bij voorkeur niet, maar goed, het kan wel. De andere optie is dan vervolgens om een thermostaat toe te voegen. Bijvoorbeeld de e-twist of een open term thermostaat. In de woonkamer, in het referentievertrek. Die als hoofdregeling te gebruiken en vervolgens een naregeling toe te passen op bijvoorbeeld vertrekken als een slaapkamer. Bijvoorbeeld in de vorm van thermostaatkranen of andere opties. En de laatste optie die we gaan doorspreken is de volledige regeling per vertrek. Dus dat betekent dat iedere ruimte een eigen thermostaat heeft of een eigen thermostaatknop heeft die tot warmtevraag kan leiden. En dat je op dat moment dan ook warmte moet leveren. Die 3 opties gaan we wat verder uitdiepen. We gaan verder niet inzoomen op hoe je dan bijvoorbeeld de ketel aanstuurt. Dat blijft iedere keer hetzelfde, met open term of aanuit. Maar we kijken puur alleen wat is de input van de LGE's voor die regeling. Optie 1, de volledig weersafhankelijke regeling. Daar heb je een zeer eenvoudige oplossing voor nodig. Een draadbruggetje op de Airbus ingang. Dus waar je normaal gesproken een thermostaat zou aansluiten, zet je nu een bruggetje op de ingang om aan te geven dat er continu vraag is. Warmtevraag in dat geval. Betekent ook wel, dat hoort er natuurlijk bij, dat je continu eigenlijk je waterleidingen in je systeem op temperatuur aan het houden bent. Dus ondanks dat er misschien ruimtes op temperatuur raken en bijvoorbeeld thermostaatkranen dichtlopen of groepen van vloerverwarming dicht gaan lopen, betekent het wel dat je LGA continu, in combinatie eventueel met de ketel, het leidingwerk op temperatuur aan het houden is. Onafhankelijk van wat er dus verder in de woning gebeurt. Dat is over het algemeen niet heel veel energiezuiniger, of sterker nog, het is minder energiezuinig dan een centrale kamerthermostaat hebben. Dus als je een installatie om gaat bouwen van centrale kamerthermostaat naar regeling per vertrek, is dit niet de meest energiezuinige oplossing. Andere eigenschappen, de warmtepomp regelt weersafhankelijk. Er zit standaard een stookklein in, er zit standaard een buitenvoeder op aangesloten. Je kunt dus thermostaatkranen of radiatoren op je radiatoren plaatsen of regelingen op je vloerverwarming. En zoals eerder met de inleiding al gezegd, de minimale vrije systeeminhoud en de minimale volumestroom zijn wel extra aandachtspunten die je hier in acht moet nemen.
Als je dit wil gaan doen, hoe moet je dat dan aansluiten? Nou, deze nog eventjes uit de vorige webinar. De Elga is opengemaakt als het ware. Dan kijk je tegen de printplaten aan. En je ziet rood omlijnd de aansluitingen voor zowel de aansturing van de Elga op de hoofdprint rechts als linksbovenin de aansturing van de ketel. Dat zijn eigenlijk de belangrijkste aansluitklemmenstroken die er in de Elga zitten. En als je dan wat verder gaat inzoomen, dan zie je rechts op de slide zie je die HC07 print, de hoofdprint, met daarop de groene stekker, het Airbus contact waar dus in dit geval een draadbrug op komt en een aansluiting voor de buitenvoerder. En links in beeld zie je vervolgens het CB12 printje. Dat is het printje waar je normaal gesproken de ketel op aansluit. En dat staat hier nu weergegeven. Het zomerwindcontact wat helemaal links op dat printje zit, is in dit geval niet aangesloten. Als je daar een zonneregeling op toe gaat passen, die zelf ook kan verwarmen en koelen, dan moet je die uiteraard wel aansluiten. Het instellen van de Elga, de basisinstellingen zijn over het algemeen goed. Als je geen thermostaat toevoegt, dan gaat die normaal gesproken uit van een aan-uit contact. En als je dus een draadbrug zet, is er continu vraag. Betekent wel dat je je stooklijn goed moet afstellen op het afgiftsysteem wat je werkelijk hebt. Zet je je stooklijn te laag, wordt je huis niet warm genoeg. Zet je je stooklijn te hoog, dan knijpen eigenlijk altijd al je groepen na verloop van tijd. En ben je eigenlijk je leidingwerk onnodig hoog aan het stoken. Belangrijke parameters daarbij zijn dan de instelling voor de stooklijn. CP230 is daar de parameter voor. Zit ook in de app, in bedrijfsstijl app verwerkt, dus die kun je daar eventueel instellen. Basistemperatuur voor de dag en voor de nacht. De Elga Ace kent inwendig in zijn regeling ook een klokprogramma waarbij je dag en nacht kunt instellen. Zorg ervoor dat die goed staan, zodat je inderdaad als de Elga schakelt op basis van bijvoorbeeld een klok in de regeling, dat hij dat goed kan doen. En je kunt kiezen of je dat dus inderdaad met dat schema doet zoals dat in de LGE's zit, dus het tijdschema, of dat je gebruik maakt van een continue instelling. Dus dan zit er geen klokprogramma in de LGE's, die stookt eigenlijk continu op een vaste gewenste ruimtetemperatuur. En dat zou ervoor kunnen betekenen dat je bijvoorbeeld in je regeling per vertrek een tijdklok opneemt. Als je gebruik maakt van het schema in de LGE's, dan zijn er verschillende activiteitentemperaturen. Slapen is ook een activiteit, maar bijvoorbeeld overdag thuis zijn of weggaan en dat soort zaken zijn allemaal aparte instellingen. Die zitten in parameters CP80 tot en met 84. En dan kun je dus verschillende gewenste ruimtetemperaturen voor verschillende activiteiten kiezen. Bijvoorbeeld als je op vakantie gaat, of als je thuis bent, of als je gaat slapen. Dit was optie 1, de volledig weersafhankelijke regeling. Optie 2 is een hoofdthermostaat in het referentievertrek met een naregeling. Dus de basis is dan dat de thermostaat die in het vertrek hangt, in het referentievertrek hangt, leidend is voor wat de Elga aan het doen is. Als daar geen warmtevraag of koude vraag is, betekent dus ook dat de rest van de installatie niks levert of niks geleverd krijgt. Kijkend naar de LGE's, dan zijn er drie opties voor de verschillende thermostaten. Die hebben we vorige keer besproken. Je kunt een e-twist aansluiten, je kunt een open term thermostaat aansluiten of een aan-uit thermostaat aansluiten. Die hangt in het referentievertrek en vervolgens, je ziet hem hier staan, zit een zomerwindcontact in de LGE's om eventueel een regeling per vertrek of een naregeling in dat geval te laten weten wat de Elga aan het doen is. Dus als je die Elga gaat gebruiken voor verwarming en koeling, dan is het wel handig om dat zomerwindcontact ook te gebruiken en ervoor te zorgen dat je regeling, de naregeling die bijvoorbeeld de slaapkamers regelt, dat die weet of er warm of koud water geleverd wordt door de Elga. Zodat je die goed mee kunt laten schakelen. Die hoofdthermostaat, zoals gezegd, drie opties. De e-twist heeft uiteraard de voorkeur. Die zorgt voor de beste energiebesparing, zorgt voor de beste regeling omdat hij de stooklijn en dergelijke netjes corrigeert. Als je een open term thermostaat hebt, dan kan dat ook heel goed werken. Maar is wel heel erg afhankelijk van het type open term thermostaat en of die ook netjes zijn aanvoertemperatuur regelt en netjes modelleert. En daarmee de Elga goed kan, van goede informatie kan voorzien. Het referentievertrek is leidend, zoals gezegd. De rest volgt dus. Die kan alleen maar geknepen worden. Als je daar een thermostaat hoger zet in een slaapkamer bijvoorbeeld, dan krijg je daar pas warmte op het moment dat er ook beneden op de thermostaat warmtevraag is. En je Elga en eventueel cv-ketel ook die warmte leveren. Dus de naregeling noemen ze dan ook wel vaak een sleef.
En alle punten die hier verder staan, heb ik volgens mij behandeld. Het laatste puntje is inderdaad, let goed op dat als je ook gaat koelen, dat je zorgt dat die naregeling weet wat de hoofdthermostaat of eigenlijk de elg aan het doen is op dat moment. Hoe sluit je dat aan? Schematisch weergegeven. Wederom die EHC07 print als hoofdprint van de Elga met het Airbus contact waar in dit geval wel een thermostaat aangekoppeld zit. Bij voorkeur dus de e-twist, maar kan ook open therm of aan-uit zijn. En uiteraard de buitenvoeler als standaard op iedere Elga aangesloten. En links zie je dat CB12 printje weer waar de ketel op aangesloten zit via open therm of aan-uit. En in dit geval ook als je een regeling per vertrek hebt voor verwarmen en koelen, dat ook die verbinding er ligt tussen de LGE's en die regeling per vertrek in of die naregeling. Dat waren de aansluitingen. Dan gaan we naar de instellingen toe, want dat is dan de volgende stap. En voor de instellingen moet je een aantal zaken doen. Daar heb ik ook wat ondersteuning nodig, mogelijk dat ik even wat wegkijk bij de camera. En je moet uiteraard je stooklijn goed instellen, dat zagen we net al. Je moet, in dit geval kun je ook de ruimteinvloed instellen. Zeker als je een e-twist aansluit, dan kun je de invloed van die e-twist groter of kleiner maken. En zeker als je wil gaan koelen of bijvoorbeeld een zongevoelig huis hebt, dan is het handig om die ruimteinvloed wat hoger te zetten, zodat je wat makkelijker en sneller daarop reageert. Je hebt die basistemperaturen weer, ondanks dat de LGE's wat makkelijker in dit geval bijvoorbeeld naar een e-twist kijkt om dat te volgen. Dus als je die instelling op 15 graden laat staan, dan neemt die over wat er in je e-twist staat. Als je in de e-twist zegt, ik heb een gewenste ruimtetemperatuur op dit moment van 20 graden, dan neemt die 20 graden over, ondanks dat je dus een instelling hebt van 15 graden. 15 graden betekent luister naar de e-twist, daar komt het op neer. Die bedrijfsmodus, die zagen we in de vorige sheet, of de vorige optie zagen we die ook met de regeling volledig weersafhankelijk. Dat kun je kiezen voor schematisch of handmatig. Als je een schema kiest, dan is het wel handig dat er een e-twist aanhangt, want dan synchroniseren die het schema onderling. Het schema wat in de e-twist zit, is hetzelfde als dat in de hoofdregeling van de LGE zit. Heb je een open term thermostaat eraan hangen, dan is het niet heel handig om dan en een klokprogramma in je LGE's te hebben en één in je thermostaat te hebben zitten. Dus kies dan alsjeblieft voor continu. En hetzelfde geldt voor eigenlijk aan-uit thermostaten. Als er een aan-uit thermostaat aanhangt die een eigen klokprogramma heeft, dan is het wenselijk om de LGE's op continu te zetten, want anders krijg je dus twee kapiteins op het schip met ieder een eigen klok. En als die niet gelijk staan, dan krijg je ruzie, om maar zo te zeggen. Of in ieder geval een koud huis waarschijnlijk. Die activiteittemperaturen zitten er ook weer in. Dus als je de e-twist eraan hangt, dan komen die activiteiten weer terug. Regeling per vertrek optie 3 is dat die regeling per vertrek ook leidend is. We zagen net volledig weersafhankelijk. Eigenlijk geen link met de buitenwereld. Een hoofdthermostaat met naregeling als optie 2. En dit is eigenlijk iedere thermostaat in de vertrekken kan leiden tot warmtevraag. Dus je hebt een optie tot open therm of aan-uit. De meeste regelingen zullen met aan-uit werken van die regelingen per vertrek. Heel soms zit er een optie bij met open therm. Maar daarvoor geldt hetzelfde als met de thermostaten. Zorg ervoor dat die open term, dat je zeker weet dat die wel de juiste temperatuur aanlevert als setpoint. Want als die alleen maar 0 graden of 90 graden stuurt, dan betekent het dus dat de LGA, als er warmtevraag is, krijgt die 90 graden als setpoint mee. Dan gaat die als een malle zelf draaien en de ketel aansturen en dan wordt je temperatuur in je afgiftsysteem veel te hoog. En dat is niet de bedoeling, zeker niet als het bijvoorbeeld maar 5 of 10 graden buiten is. Dus daarmee een beetje oppassen. Vandaar dat hier ook in het grijs staat de open term optie. Aan-uit is wat dat betreft prettiger, want aan-uit dan werkt de LGA gewoon met zijn eigen stooklijn. En is dat de basis die daarvoor geldt. Dus zodra je warmtevraag hebt van je regeling per vertrek, gaat de LGA weersafhankelijk regelen. Ook hier, je knijpt groepen, dus let op de minimale vrije systeeminhoud en de volumestroom. Niet onbelangrijk. En als je gaat kijken naar hoe dan zo'n regeling regelt, we noemen dat een master-master regeling eigenlijk. Iedere ruimte heeft een eigen thermostaatje en kan dus tot warmtevraag leiden. En, of zelfs koude vraag als je ook koeling gaat gebruiken. En dat betekent dus dat eigenlijk de regeling per vertrek in het Engels in charges, dus de leiding heeft over wordt er verwarmd of wordt er gekoeld. En zo moet je navenant ook de LGE's aansluiten en instellen.
Zoomen we wat verder op in. Deze hebben we gehad. Wederom dat Airbus-contact, waar je in dit geval de warmtevraag op zet. Dit is voor alleen verwarmen. Dat zie je ook linksbovenin. Als je een regeling hebt per vertrek die alleen maar een verwarmen contactje heeft, dan moet je dat aansluiten op dat Airbus-contact. Net alsof je een aan-uit thermostaat aansluit. Met weersafhankelijke regeling, dus een buitenvoeler en de ketel weer gewoon op dat CB12 printje aangesloten met open term of aan-uit. De andere optie is een regeling per vertrek die kan verwarmen en koelen. En ja, hier wordt het dan net eventjes anders. Je ziet ook aan het rode lijntje wat getekend is dat je niet alleen gebruik maakt van het Airbus-contact om de regeling per vertrek aan te sluiten, maar ook het BL1-contact, het blokkade 1. Dat blokkade 1-contact, daar kun je het verwarmen contact op aansluiten en het Airbus-contact wordt dan gebruikt voor koeling. Dat is net even anders dan je zou verwachten, maar dat is hoe het wel het beste werkt. En in dat geval, de ketel blijft gewoon op dat CB12-printje zitten en de buitenvoeler zorgt hier voor de weersafhankelijke regeling. Hoe stel je dat dan in? Want dat is niet onbelangrijk. De regeling per vertrek, je hebt een blokkadefunctie in te stellen. Dat BL1-contact moet je wel configureren, want je moet die regeling laten vertellen wat hij met dat blokkadecontact moet doen. Dus dat stel je in op verwarmen koelen. Je stelt vervolgens, moet je een aantal configuraties doen. Parameter AP98, CP640 en CP690 moet je anders instellen. Die configuratie moet je even doorlopen. Die parameters kun je opzoeken in het installateursmenu van de LGE's. Daar zit zelfs een zoekfunctie in. Of je kunt naar de menus doen zoals in deze slide ook staan. Dus je gaat naar installateur, systeeminstallatie, warmtepomp en dan blokkerende ingang. En dan kun je die zaken eventueel configureren. En als je die configuratie doet zoals hier ingegeven staat. Dus je zet hem op open, gesloten en op ja. Dan kun je ervoor zorgen dat de LGA als het blokkadecontact voor sluit, dan gaat hij dus verwarmen. Sluit je het Airbus-contact, dan gaat hij koelen. En doe je allebei, dan doet hij niks. En verwarming en koeling, dat gaat niet. Vervolgens is het wel handig om de buitentemperatuurgrens nog eventjes te verschuiven. Die wintergrens waar we het eerder over hadden, die normaal gesproken bij 22 graden ligt, met die hysterese die erop zit. Die kan wat verwarring schoppen in hoe die contacten reageren. Dus we adviseren om die gewoon naar maximaal te schuiven. Naar 30,5 graden is het maximum voor de instelling. Plus die hysterese erbovenop 34 graden. Dat zal niet gebeuren, verwacht ik. Zeker niet voor gemiddelde temperatuur over een dag. Dus schuif die omhoog en dan blijven de contacten goed werken. Tot zover de regeling per vertrek. Ik kijk even naar de tijd ook en naar Rick. Ik denk dat we één vraag misschien nog even kunnen doen tussendoor. Dan gaan we daarna naar het volgende onderwerp. Nou, prima, ik heb vragen. Hè. Er worden veel vragen gesteld, dat doet mij heel goed. Ik heb er eentje uitgepikt van Richard. Ik zal hem in mijn eigen woorden even stellen. Dat de regeling per vertrek comfort verhogend is, dat snappen we allemaal, denk ik. Maar wat is nou effect op energiegebruik als je gaat regelen per vertrek? Oké. Het is afhankelijk van de situatie waaruit je komt. Als het, zoals ik bij de weersafhankelijke regeling zei, als je bijvoorbeeld een situatie hebt waarbij je één centrale kamerthermostaat had en dan om gaat bouwen naar volledig weersafhankelijk, altijd stoken, dan wordt het minder energiezuinig. Maar als je zegt, stook ik bij wijze van spreken het hele huis op basis van één kamerthermostaat en eigenlijk laat ik altijd wel de radiatoren openstaan, ondanks dat ik het misschien helemaal niet nodig heb. Ja, dan kan het zeker een toevoeging zijn en zelfs energie besparen als je ervoor zorgt dat je dat toevoegt eigenlijk. Dus worden ruimtes automatisch geknepen op basis van bijvoorbeeld een klokprogramma of iets dergelijks. En dan kun je er dus voor zorgen dat je vertrekken alleen warmte vragen op het moment dat je het ook echt nodig hebt. Omwille van de tijd, ik denk dat het merendeel van de vragen zal, als het goed is, ook wel in de chat beantwoord worden. Ja, dat klopt inderdaad. Veel vragen zijn allemaal beantwoord. Eén vraagje namens mezelf. Is het volgende onderwerp iets luchtiger dan het vorige? Ja, de volgende wordt iets luchtiger. Iets minder zwaar. En dan daarna hebben we nog wel weer wat iets meer verdieping, maar deze is wel goed te doen. Ik hou je niet langer op. Succes. Ja, dankjewel. Want het volgende is apps en beheer op afstand. En dat zijn altijd leuke speeltjes, hè, de apps. We hebben geprobeerd het zo makkelijk mogelijk te maken. De enige moeilijkheid die erin zit, is dat je een aantal verschillende apps nodig hebt om verschillende dingen te doen. Maar als je die helemaal in je bezit hebt, dan maakt dat het leven wel een stuk makkelijker. De eerste die we hebben is Smart Start App. En het woord zegt het al, dat is om te starten met de LGE's, het in bedrijf stellen via een appje te doen.
Ik loop jullie eventjes door de verschillende schermpjes heen. Daar gaan we redelijk rap doorheen. Neem gerust even je tijd om daar rustig naar te kijken als je in de gelegenheid bent. We beginnen in ieder geval met een startschermpje en een controlelijst. Dus we vragen een aantal checks te doen. Van, weet je zeker dat je een aantal zaken goed hebt aangesloten, goed geïnstalleerd, voeding in orde en dat soort zaken. Het systeem gevuld, ontlucht, koud, technisch goed aangesloten. Passeert allemaal de revue. Bestaat uit twee deeltjes. Is een scrollschermpje, dus je kunt daar op en neer bewegen. En uiteindelijk zet je een vinkje van, ik ben overal mee akkoord. En mijn installatie is klaar voor inbedrijfstelling. En dan kun je aan de slag. Dan kies je het type warmtepomp. In dit geval staat alleen de LGE's er nog in. Mogelijk in de toekomst later wat andere warmtepompen die we eraan aan toe kunnen voegen. En als je verbinding wilt maken met een specifieke LGE's, dan moet je eventjes aan de binnenkant van de LGE's. Daar zit een label voor de Bluetooth code en de verbinding. En daarmee kun je verbinding maken met je telefoon met de app van de LGA. Dus als je die code intoetst, dan maakt die echt verbinding. En dan kun je, als het goed is, verbinding maken met die LGA's. Die verschijnt dan in het lijstje, kun je hem selecteren. En als de verbinding mislukt, dan krijg je deze melding. Kun je gewoon zeggen van, ik wil het opnieuw proberen. En als hij wel verbinding heeft, dan zie je ook netjes dit schermpje in beeld. En dan staat de LGE's in beeld met een groen vinkje erbij, met ik ben verbonden. En dan kun je aan de slag om de verdere inbedrijfstelling in te vullen. De eerste keuze die je moet maken is onder andere het afgiftsysteem wat je hebt. We zeiden net al van, bijvoorbeeld vloerverwarming, daar kun je mee verwarmen en koelen. Radiatoren en vloerverwarming plus radiatoren kun je niet mee koelen. Dus bijvoorbeeld als je dat wilt, moet je daarvoor kiezen. Dat zie je dan ook automatisch terug. Hè? Want in dit geval hebben we gekozen voor vloerverwarming als voorbeeld. En als je dan naar beneden scrolt, dan zie je vervolgens ook dat je kunt kiezen van, wil ik die vloerverwarming voor alleen verwarming gebruiken of voor verwarming en koeling. En zie je ook bijvoorbeeld de stooklijn. Je ziet een grafiekje met verschillende stooklijnen erin. Ik heb hem helaas niet in beeld, maar net daaronder staat vaak ook een advies wat Remeer dan geeft bij verschillende opties die je gekozen hebt. Als je een schermpje verder gaat, dan gaat hij kijken op dat CB12 printje of hij op de OpenTherm ingang een ketel ziet, of op de OpenTherm uitgang moet ik eigenlijk zeggen. Als daar een OpenTherm ketel aangesloten zit en je krijgt deze melding in beeld, dan betekent het dat de LGA hem niet gedetecteerd heeft en dat er dus waarschijnlijk iets van een bedradingsfoutje zit, dat hij onder de verkeerde klemmen zit of dat het er een draadbreukje is of iets dergelijks. Maar dan kun je gewoon zeggen, ik wil het opnieuw proberen nadat je de bedrading gecontroleerd hebt. En dan moet hij de OpenTherm-ketel wel vinden. Heb je een aan-uitketel aangesloten op het aan-uitcontact, dan vindt hij uiteraard niks. En dan kun je gewoon verder. Hè. Dan is dit alleen een melding van, ik heb geen OpenTherm-ketel gevonden. Maar dat is ook logisch, want die is er niet. Vervolgens kies je dan een aantal andere zaken. Hè. Dus dit is de samenvatting van wat je eerder gekozen hebt. En ga je naar de vervolgstappen toe. Dus je kiest of je een LGE's 4 of een LGE's 6 hebt. Dus 4 kilowatt of 6 kilowatt. Je kiest de hybride modus. Dus je geeft aan of je op basis van energiekosten dingen wil, de omschakeling LGE's naar ketel wil doen. Of dat de ketel erbij moet komen en de LGE's uit moet schakelen. Of dat je dat op een andere manier doet. Bijvoorbeeld op basis van CO2-uitstoot of op basis van het beste rendement. Dat zijn zaken die alle altijd kunnen. De meeste mensen zullen kiezen waarschijnlijk voor energiekosten. We zijn zuinig Hollanders, dus er moet wel wat bespaard worden. En aangezien de LGE's in potentieel ook in andere landen geleverd gaat worden en we genoeg mensen hebben die de Nederlandse taal misschien nog niet helemaal machtig zijn, of het makkelijker vinden om het in een andere taal te doen, kun je de instelling van de taal kiezen van het bedieningsdisplay van de warmtepomp. Dus je stelt hiermee de HMI in, de Human Machine Interface, oftewel het display van de warmtepomp, de taalinstelling en de landinstelling. En daarmee configureer je eigenlijk de LGE's voor Nederland, om het maar zo te zeggen, met de juiste instellingen. Ook daar weer korte samenvatting van wat je hebt ingesteld. 4 kilowatt gekozen en energiekosten als omschakelpunt voor de hybride modus. En uiteindelijk zeggen we dan dus, we hebben de installatieconfiguratie gedaan. Dus we hebben het afgietsysteem en dergelijke bepaald en of de verwarmte gekoeld moet worden, stooklijn en dergelijke. En we hebben de warmtepomp geconfigureerd en kunnen het opsturen. Dit zijn dan de sensoren, die worden even gecheckt. En hier zie je onder andere dat er niet gedetecteerd staat bij de kamerthermostaat. Dat klopt. Die zat er niet aan toen we dit deden. En dat geeft dus een melding. Hè. Ook als je een aan-uitthermostaat hebt, zal die niks vinden. Hij zal pas wat vinden als er via OpenTherm of via de e-twist een daadwerkelijke temperatuur binnenkomt.
Als je zegt, het is niet goed, ik mis ergens een sensor of iets dergelijks, dan kun je de sensoren opnieuw detecteren en dan gaat hij opnieuw een analyse doen. Dit scherm is niet, ververst niet automatisch. Je maakt vervolgens, kun je een aantal tests uitvoeren. En je kunt alleen de circulatiepomp van Elga laten draaien. Dan kun je die test uitvoeren, kijken of het allemaal werkt, of de lucht eruit gaat en dergelijke, voordat je de volgende stap doet. Want dat is namelijk dat je de Elga in zijn eentje laat draaien. En de stap daarna is dat je de Elga met de ketel samen laat draaien in verwarmingsmodus, om te kijken of dat goed gaat. En als je een systeem hebt gekozen wat met vloerverwarming werkt, en ook je hebt gezegd dat het systeem moet kunnen koelen, dan kun je ook koeling laten proefdraaien. Je kunt ervoor kiezen om alles oké te geven, dus als de test gedaan is. Zie je bijvoorbeeld een aantal temperatuursensoren en de waarden die daarbij horen. En kun je zeggen van nou, dit is oké, ik stop de test, het is goed gegaan. Maar je kunt ook bijvoorbeeld test overslaan. En dan zie je zo'n rood uitroeptekentje in beeld. Dus een groen vinkje betekent van nou, als installateur heb je proef gedraaid. Alles is oké bevonden en je keurt het goed, om het maar zo te zeggen. En als je zegt, nou, ik heb het overgeslagen, dat kan natuurlijk wel, maar heeft niet de voorkeur. Het is wel fijn om eventjes alles getest te hebben. Maar dat wordt dus wel ook netjes geregistreerd in de app. En als je proef gedraaid hebt, dan ben je eigenlijk klaar met je installatie. Dan zijn er nog twee opties. Je kunt de configuratie opslaan. Dus als je die een handige naam geeft en je moet bij wijze van spreken bij de buren eenzelfde soort systeem opleveren, met ook een Elga 4, met ook vloerverwarming die ook moet kunnen koelen. Ja, dan is het heel makkelijk om dit te kopiëren, te plakken en dan een opgeslagen configuratie te laden in een nieuwe installatie. En je kunt jezelf een inbedrijfstelrapportje sturen. Dus een mailtje naar jezelf sturen met daaronder de gemeten waardes en de ingestelde waardes die er gedaan zijn. Dat was de Smart Start App. Dan is het wel handig voor de garantie om ook je Elga te registreren. Dat kun je normaal gesproken via Mijn Remea doen. En met je Mijn Remea account kun je ook in de Smart Scan app gebruik maken van het scannen van een barcode en het direct koppelen aan jouw Mijn Remea account. Zodat die Elga op de juiste manier geregistreerd staat en voor garantie ook in aanmerking komt. Dan hebben we nog de Smart Surf Stoel. Mensen die veel met Remea werken, die zullen dit kennen. Het is of een kastje wat je inplugt op de printplaat zelf en je via wifi met je telefoon kunt bedienen. Of in dit geval zelfs kun je direct een verbinding maken met de Elga Ace. En kun je met die tool allerlei waardes uitlezen, eventueel parameters verstellen en dat soort zaken. Het helpt je makkelijker bij onderhoud, bij storingen, om dingen te analyseren en anders in te stellen of op te lossen. En de laatste optie die we dan hebben is een stukje beheer op afstand. Dat is voor de Elga Ace, staat dat nu in de kinderschoenen. Iedere Elga Ace is voorzien van een 4G printje met een antenne. Die zit aangesloten in het toestel en die kun je aanmelden. Uiteraard alleen in overleg met de bewoner. Dus de bewoner moet zijn akkoord geven. Als je de Elga Ace aanmeldt, dan krijgt de bewoner een mailtje dat hij akkoord moet geven op het delen van die informatie. En als hij dat gedaan heeft, dan kunnen we aan jullie als installateur kunnen we vervolgens bijvoorbeeld een mailtje sturen als die Elga een storing heeft. Zodat je dat vroegtijdig weet en mensen niet per se in de kou hoeven zitten. Of dat mensen weten, er is wat aan de hand en er moet nou even een afspraak gemaakt worden. Uiteraard, als je data eenmaal online gaat krijgen, dan biedt dat veel meer mogelijkheden. En dat zien wij ook en dat snappen wij ook. Maar zoals gezegd, het staat nu nog eventjes in de kinderschoenen. Er wordt wel druk doorontwikkeld. En dat betekent dat we in de toekomst verwachten dat we in ieder geval data via een API, een API, Application Programming Interface, kunnen gaan delen met andere mensen en met de buitenwereld. Dus partijen die graag die informatie verzamelen, die kunnen daar dan eventueel over beschikken. Eventueel uiteraard wel in overleg met bijvoorbeeld de bewoners die daar akkoord op moeten geven vanwege de AVG. En de volgende stap is dan ook eigenlijk een soort beheeromgeving of een dashboard voor de installateur om bijvoorbeeld wat data te bekijken en instellingen te veranderen. Op afstand, zodat je er niet naartoe hoeft. Zou heel makkelijk zijn, hebben wij uiteraard ook gezien, maar staat nu nog in de kinderschoenen en wordt hard aan gewerkt om dat gereed te krijgen. Net al eventjes genoemd, er zit een 4G-printje in die Elga Ace weggewerkt en die zit rechts onderin achter het display. Dus daar kom je normaal gesproken kom je daar eigenlijk niet bij, tenzij het display verwijderd. Hoef je normaal gesproken ook niet bij. Wat wel handig is om bij inbedrijfstelling even te checken
dat het groene ledje wat erop zit, dat dat continu brandt. Want dat betekent dat hij en een goede verbinding heeft met de Elga hoofdprint. En dat hij netjes online is en dus noem maar de server gevonden heeft waar hij zijn data op kwijt kan. Ik kijk even naar de tijd. Ik zie dat het 5:30 is. Ik denk dat we de vragen eventjes overslaan als je het goed vindt. Want anders denk ik dat er onvoldoende tijd is voor het volgende onderwerp. Dus de rest doen we eventjes in de chat, mochten er vragen zijn. Want we hebben nog een klein hoofdstukje te gaan, de optimalisatiemogelijkheden. En de eerste daarvan begint eigenlijk bij goed inregelen. Sowieso basis eigenlijk van iedere installatie voor de Elga of voor überhaupt warmtepompen in het algemeen, des te belangrijker. Ik heb eventjes de mengverdeler getekend met zijn warmteaanvoer rechtsbovenin. Daar wordt retourwater bij gemengd en dan krijg je de oranje lijn richting de aanvoerverdeler benedenin. Een gemengde temperatuur. Ja, als je wat gaat veranderen, bijvoorbeeld die retourbegrenzer wat verder opendraait, dan krijgt de installatie wat meer water vanuit de Elga en mengt die iets minder, waardoor je wat meer warmte vanuit je Elga het systeem in kunt krijgen. Dat is alleen het geval als die echt flink staat te mengen. Hè. Als die al vrij ruim staat ingesteld, dan hoef je dat niet te doen. En de andere optie is om ook je ontwerpdebiet eventjes goed in te stellen. Standaard staat de Elga ingesteld op 12 en 17 liter voor de Elga S4 en de Elga S6. Maar zorg ervoor dat je met bijvoorbeeld het menu wat erin zit, dat ontwerpdebiet afstemt op wat je werkelijk nodig hebt. Want de Elga Ace zal met zijn pompregeling altijd naar dat ontwerpgebied toeregelen. Dus als je installatie minder nodig heeft en je hebt radiatoren of vloerverwarming geknepen om minder volumestroom te krijgen, dan kun je misschien beter overwegen om de boel net wat verder open te zetten en je pomp wat lager in te stellen, zodat die pomp ook wat minder energie verbruikt. Hoort allemaal bij het inregelen en het optimaliseren eigenlijk van het systeem. Nou, het ACE-platform zelf hebben we het vorige keer over gehad. Hè. Het is een bekende regeling voor mensen die veel met Remea werken. Er zit nu een makkelijke draai-drukknop op om wat makkelijker door het menu heen te scrollen. En het menu is nu ook in een carouselvorm gegoten, zodat je niet alle parameters uit je hoofd hoeft te leren. Voor de mensen die de parameters wel al uit hun hoofd hebben geleerd, zit er gelukkig ook een zoekfunctie in die dan ook makkelijk die parameters vindt. De rest is redelijk logisch ingedeeld en als je bijvoorbeeld het installateursmenu in wilt, dan heb je zoals bij alle Remea toestellen code 0012 nodig om erin te komen. Dus druk twee keer op de menuknop, dan komt die carousel tevoorschijn, draai naar het installateursmenu en er wordt om die code gevraagd die je vervolgens kunt invoeren. Nou, als je in bedrijf stelt dat met de app, zijn er nog een aantal aandachtspunten die je mee moet nemen. Die niet in de app zitten, maar wel goed zijn om je te realiseren. Zeker als je dus dingen doet die niet helemaal standaard zijn. En die je dus eigenlijk toe moet voegen of nader moet instellen. Eén daarvan is de parameters instellen voor verwarmen. Bijvoorbeeld het ontwerpgebied waar we het zojuist over hadden. Maar bijvoorbeeld ook de ruimteinvloed. Dus als je een e-twist aansluit, dan is het wel wenselijk om die ruimteinvloed goed in te stellen. Staat standaard uit mijn hoofd, zeg ik, op 3. Ervaring leert, in ieder geval bij de Mercuria en de Era hebben we gezien dat richting 5, 6 vaak een net wat betere instelling en een betere reactie geeft. De correctie net wat beter uitvoert om zeker in combinatie met vloerverwarming de juiste temperaturen te bereiken. En je voorkomt daarmee te hoge of te lage temperaturen in je afgietsysteem en het corrigeert je zo klein netjes als je een e-twist toepast. De andere aandachtspunten, wederom voor verwarmen, is die bedrijfsmodus goed instellen. Kies voor schema als je een e-twist gebruikt. Kies voor eigenlijk een vaste waarde, oftewel handmatig als je voor een aan-uit thermostaat of een regeling per vertrek met een aan-uit optie kiest. Want anders krijg je mogelijk twee kapiteins op het schip als het gaat om het klokprogramma. De hybride omschakeling is een andere mogelijkheid voor optimalisatie. En de standaard tarieven die erin staan voor gas en elektra, die staan hier 22 cent en 77 cent. Mocht je andere tarieven hebben of andere tarieven willen invullen, dan is dat wel goed om dat in te vullen. En dat gebeurt bij parameter HP 62, 63 en 64. Let wel even op, er zit een hoog tarief en een laag tarief in. Dat gaat niet op basis van klokprogramma, maar dat gaat op basis van eigenlijk zo'n blokkadecontact. We zagen net BL1 als blokkadecontact. Die kun je configureren voor verwarmen koelen. En er zit nog een blokkadecontact in, dat is BL2. Die zou je bijvoorbeeld voor smart grid of iets dergelijks kunnen instellen. En daarmee schakelen tussen hoog en laag tarief. En daarmee wordt dan het hoge en het lage tarief bepaald. Dus dat gebeurt niet op basis van klok.
andere optimalisatiemogelijkheden. Dus dit waren de zaken die je eigenlijk bij een bedrijfsstelling even moet checken. Van, goh, hè, hoe zit dat eigenlijk in deze woning? Of wat heb ik nou echt aangesloten om het fine te tunen? Andere zaken die ook met bijvoorbeeld de hybride modus te maken hebben, is kiezen voor de andere optie. Hè, dus als je bijvoorbeeld uit gemak of uit een vorige configuratie gekozen hebt voor gas- en elektraprijzen, maar je wilt toch op basis van COP of op basis van CO2-uitstoot een andere keuze maken, of de gebruiker wil dat graag, ja, dan is die mogelijkheid er uiteraard. We hebben hem hier even op de slide gezet, zodat je dat kunt zien en eventueel nog een keertje na kunt kijken. Ik wil er nu niet al te ver op inzoomen, maar weet dat die mogelijkheden er zijn. Andere opties of andere instelmogelijkheden voor een verdere optimalisatie hebben weer te maken met de warmtevraag, of het verwarmen eigenlijk. En dat is de stooklijn die je eventueel kunt instellen en de maximale aanvoertemperatuur die je kunt bepalen. Heel veel systemen hebben niet per se 70 graden nodig. Dus je kunt er goed voor zorgen door een juiste stooklijninstelling en een goede maximale temperatuur van het systeem, dat bijvoorbeeld de ketel ook nooit een hoger setpunt krijgt. Of dat als die hoger staat ingesteld, dat je ervoor zorgt dat je met de LH afkapt. Bij voorkeur hou er wel rekening mee dat als je bijvoorbeeld een aan-uitketel hebt, dat je dus ook de maximale temperatuur van de ketel begrenst. Als het systeem niet meer dan 70 graden nodig heeft, stel dan alsjeblieft ook de ketel in op 70 graden als maximum en laat hem niet doorlopen naar 80 of 90 graden. Andere zaken die bijvoorbeeld voor de hydraulische of voor de hybride instellingen nog wel van belang zijn, is onder andere dat je voor de backup, oftewel voor de cv-ketel, een aantal zaken kunt begrenzen of anders in kunt stellen. En één daarvan is de maximale buitentemperatuur voor de cv-ketel. En je kunt ervoor zorgen dat je zegt, van, nou, ik wil gewoon dat onder standaard 15 graden, maar dat zou eventueel bijvoorbeeld ook een lagere buitentemperatuur kunnen zijn, dat de ketel gewoon niet mag inkomen. Als het boven, noem maar wat, 15 of 10 graden is, moet je ze wel zeker weten dat dan de LHE's in zijn eentje het huis warm kan houden of aan kan warmen. Want de ketel mag dan gewoon niet inkomen. Dit zorgt er wel voor dat je de inzet van de LHE's maximaliseert en de ketel zo min mogelijk gebruikt. De tijdvertraging voor de naverwarmer is een andere factor. En die zit onder andere in HP030. En als je die standaard op 0 laat staan, dan is de tijdvertraging voor het inkomen van je ketel afhankelijk van de buitentemperatuur. Dat staat hier in een grafiekje. En in deze grafiek zie je bij punt 1 en 3 samen, betekent bij min 10 buiten, die staat op bij punt 3, is de tijdvertraging 8 minuten. En die staat bij 1. Als het buiten dan warmer wordt, bijvoorbeeld bij 4 is het 15 graden buiten, betekent dat de tijdvertraging dan 30 minuten is en die staat bij 2. Die parameters, zowel de temperaturen als de tijden, kun je instellen om ervoor te zorgen dat je bijvoorbeeld wat sneller of wat trager met de ketel inkomt. Je kan comfortverhogend werken als het voor sommige mensen te lang duurt, of je kunt juist een spaarzamere installatie krijgen door die tijdvertraging wat hoger te zetten en de LH meer de kans te geven om de woning te verwarmen. Laatste opties zijn een stille modus. Met name voor bijvoorbeeld de geluidsregelgeving die eraan zit te komen, kan dit heel handig zijn. Of inderdaad dat je zelf mogelijk qua geluid wat last hebt van als die bijvoorbeeld 's nachts draait. Dan kun je de LH begrenzen op zijn vermogen. Dat is ongeveer 50% van het vermogen en het scheelt je ongeveer 5 dB ten opzichte van het maximale geluid. Dus het is een flinke slok op een borrel die je helpt om dat te doen. En je kunt daar een klokprogramma voor instellen, dus vaste tijden waarop de stille modus ingaat en weer uitgaat. En die dus weer vol vermogen mag leveren. Hou er rekening mee dus dat als je 's nachts doorstookt en toch gebruik maakt van de LH, dat als je eenmaal die begrenzing bereikt heeft en het comfort is in gevaar, dan wordt uiteraard wel de ketel ingeschakeld. Dus het kan wel invloed hebben bijvoorbeeld op het gasverbruik van de woning. En als laatste optie is het mogelijk om een kilowattuurmeter aan te sluiten. Een beetje afhankelijk van wat voor type je kiest. Er staan wat specificaties in de handleiding, maar je kunt daar het aantal watturen per puls instellen. In dit geval standaard staat die ingesteld op 1 wattuur per puls. Met andere woorden, hij geeft 1000 pulsen voor 1 kilowattuur. En daar zijn allerlei variaties voor en dat wisselt nog wel eens per kilowattuurmeter. Ben ik aan het einde van de optimalisatiemogelijkheden en ook het einde van mijn deel van de presentatie. Omwille van de tijd wil ik eigenlijk Rick vragen om de afsluiting te doen. En we zullen in de chat met de verschillende moderatoren nog wat vragen beantwoorden.
En mocht dat niet meer lukken binnen de tijd, dan zorgen we ervoor dat we dat eventjes netjes nasturen. Rick, mag ik jou weer het woord geven? Ja, uiteraard. Dankjewel, Marijn. Ja, wat een mogelijkheden zegt biedt die LGE's en wat een techniek zit er in zo'n klein apparaatje wat het toch eigenlijk is. En dan die apps, ik word er gewoon hartstikke blij van wat je er allemaal mee kan. Geweldig. Ja, daar word ik wel heel blij van. Ja, mooi. Ook gaan regelen per vertrek. Ook dat vind ik een voordeel, omdat de mogelijkheden voor verschillende regelingen eigenlijk ongekend zijn. De connectiviteit is een groot voordeel van de LGE's. U heeft net kennis kunnen nemen van de apps die beschikbaar zijn en van de mogelijkheden die connectiviteit u biedt. En als laatste natuurlijk de optimalisatiemogelijkheden. Om die laatste paar procenten nog uit te halen, zijn er heel veel dingen denkbaar om nog een beetje te optimaliseren. Ik wil u nog heel even meenemen in het Hybrid Hero programma. Zoals ik vorige keer ook zei, van die LGE's installeren, ja, dat hoeft u niet alleen te doen. Wij helpen daar heel graag in mee. Meld u zich daarvoor aan voor het Hybrid Hero programma. Daarvoor bieden wij tools en ondersteuning. U kunt ook leads van ons krijgen. We krijgen ontzettend veel aanvragen van consumenten die graag informatie willen over de LGE's of een LGE's willen bestellen. Nou, dat delen we heel graag met u, omdat wij zelf als gemeente natuurlijk niet installeren. U kunt uw eigen bespaartool van de LGE's op de website krijgen met uw eigen logo's en uw eigen look and feel als je dat zou willen. We houden u uiteraard op de hoogte van de ontwikkelingen die plaatsvinden en vragen u ook om ons te helpen verbeteren. Uw ervaring is voor ons heel waardevol en daarvoor blijven we heel graag met u in gesprek. En uiteraard kunt u meerdere trainingen bij ons komen volgen voor een korting, met een korting. Wilt u zich inschrijven hiervoor? Klik op de link die u nu in beeld ziet. U krijgt deze presentatie met mail naar u toegestuurd. En ik zou het zeer op prijs stellen als u zich aanmeldt voor ons Hybrid Hero programma. Voor nu heel erg bedankt voor het bijwonen van deze digitale presentatie. En ik wens u nog een prachtige avond. Dank u wel.